Nou, uit de statistieken blijkt dus dat er volle meer mannen joggen dan vrouwen naar die vlog. Sterker nog, komen eerst maar 2% dat naar een vlog shot is maar vrouw. Maar dan mag ik zeggen, op het einde van deze vlog heb ik dan nog iets leuks voor vrouwen. Geweldig. Dit eerste maal dit, man. Oh. Nou, voor mij dit eerste maal. Ik denk ook even wat... Voelt wel lekker. Ja, vond het wel lekker? Even een stevige bier erin, nog net. Ik ga nooit meer voor de romantiek, want wat de meesten het joggen is het al Jannes natuurlijk. Nou, dat weer het droneavontuur even. Ja, die gingen wel eens kort. Bart en ik. Maar ja, net vol tijd hadden dus om dat ding te broeken. Dus ja, ik dacht vanmorgen even, nou is het tijd ervoor. Even lekker drone. Geweldig. Oh, hi. Do you want to go to the market? Yeah, why not? Ja? Ja. Dan kan ik PBN'tjes kaarteren bij mrwildfarming.nl. Dankjewel, hè? Oké. Ja, een heel mooi tuin in Istrum hebben er al je BN'tjes verbouwd. Wat BN'tjes, Friese kapucijners, noem het maar op, joh. Lekker. Lekker? Everything is lekker. Ja. Nou, jij wat snet hellen en even wat pieken hellen. Dus we kunnen dadelijk even lekker eten. Alleen nog wat één ding wel, hè? En dat is drinken. Als het bierpakket en er zit dan ook oranjeboombier in. Vroeger dan zei je altijd van oranjeboom, kun je pinahases van. Ik denk het op de ene markt een muziekje te zetten, terwijl het als een soort van speciaal bier te verkeren. Zo kent ik. Het schijnt ook dat Hertog Jan eerst een B-merk weer, wat ze later weer als A-merk in de markt zetten. Nou, dat kan ik nog steeds proeven. I always think they will bite. In the neck, yeah. You try? I prefer not. What is the best thing about the Netherlands? Oh. I think the... Girls? That's a good one. Yeah. Geweldig. Ja, we zijn even onderwijs nou naar een skip. En dat is een VR-experience. En dan kun je net van mij dansen met Matahari of zo. En vechten met de pier. Vechten met de pier. Ik denk dat het is. Ja. Maar die ballon. Ja, maar die ballon. Sterke man. Ja, pisweefel, sterkste. Ja. Oh, je alleen maar. Hoi. Goeie. Hoi. Nog maar een beker. Het schijnt het beste wel. Hè? Als de VR in kost om dan eerst een beetje bier te drinken. Dan is het nog wat echter. Het grappige is dat VR heeft als effect dat het te veel invloed op je hersenen heeft. Er is niks echt, alleen je hersenen maken het allemaal echt. En dat maakt VR superkrachtig om voor van allerlei toepassingen in te zetten. Want je kunt perfect dingen realiseren waarvan je denkt van ja, ik heb wel door dat het niet echt is. Maar toch denk ik dat het echt is. En dat is heel kun je er elke dag heen om steeds maar VR te experiencen. En als het goed is staat er nu een Dat slaaf Wout Zielstra ook doet in de vorm van Grutte Pier dus. Zie je, denk erom. Dank je. En voor ons is dit een ode aan Esjes zijn werk, waarin we de andere wereld hebben echt 3D en werkelijke perspectieven gegeven. Je tekent 3D en dat houdt ook in dat je er ook de diepte in kunt tekenen en dat je er zelf omheen kunt lopen. Dit heeft wat uitzicht. Jos de Oldenhoven voor die. Ja, ik zie hem, ja. Rust Jos de bank. Is dit hier, Zit je erachter, hè? Ja, dat hebben we even gefixt. Wat verdikken we geen lounge. Helemaal bovenop het toer. Nou, dat geven we. Bliksem, jongen. Hoe de maar is Dat was jong. dat is vol, inderdaad. Dat is echt... Nou best in de hemel en dan ontmoest Abe Bonnema. Ja. Geweldig. Ja, aan het begin van deze vlog die ik natuurlijk een belofte voor vrouwen had ik nog een speciale verrassing. We zijn dus bij het virtual reality gebeuren. En ze speciaal voor vrouwen ook een sensual VR. Sensual. Ik speel de hoofdrol erin. Staat je lief ook, toch? Ja, klopt. Ja. My body, my tempo. En
En wat je gaat doen is, zeg maar, de film ga je echt ervaren in virtual reality. Je gaat kruipen, je wordt vastgebonden, etc. Het is voor mannen niet te doen en het is voor vrouwen hilarisch en echt een van de meest bijzondere dingen om te ervaren. Gordijnen kunnen dicht. Hier is straks vanaf 8 uur elke avond is dus Sensual VR alleen maar voor vrouwen. Dank je. Drink hem maar. Geweldig. Sensual VR. Yeah. We want to No, give it you as a gift for your good prestations here in at your stage. Now, if it's with the man, how it calls? Sensual VR. No. No. The guy from It's a 50 gift, Shades it's of a gift. Grey. Hey. No, I don't want the gift. The guy of 50 Shades of Grey. Ah, come on. No. You can't look a given horse in the mouth. Jammer. Put it on. What the hell is... No. No, will you kill me? No. No. Geweldig. Vond dit een leuk filmpje? Dag, dien, domme, omeg. Worst meer zin, abonneer. Ja? Ja.